Boop, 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 boop. Boop. Why this mosak na mo ko prato de masas. Ay mo net vitos ropo man ni business. Ito na umanda krako sa slapan ali falas. Kan kay alas na titralas. Asus movies kijk op spanners. Ja maar why this mosak na mo ko prato de masas. Ay mo net vitos ropo man ni business. Ito na umanda krako sa slapan ali falas. Kan kay alas na titralas. Asus movies kijk op spanners. Kijk die op oppassen kak. Als je nog kort tas kokorotten zijn op je dia geplakt. Hij is een lighty en hij is fucking kak en rip. Maak die op ik wanneer dat is A. Nou dan maak op je hoofd als hij in de regen is K. En die trom verkracht, veel naar je. Wat is jala maar jala de trom verwacht. Zo ik kom van die toilet put. Dus kom bereik zij in haar kak. Wat is jala in de trom verwacht. Ze kom van die toilet put. Wat ze doen is ze rippie. Als men niet, zij gaan fucking tolly. Zo zijn het maar je nippie. Zij gaan op controle, wat dit zij spit. Zij lijkt als ze sop naar het hoog. Ze gooit toen in een sop naar het hoog. En zij lijkt ze sop naar het droog. Hij lijkt ze stol. Hij lijkt ze skolly. Ja. En zijn huis wat hij aan blij is een trolley. Stoot squad 3, ayos. Stoot squad 3, ayos. Raak ik befokt, als in tas, ik ga de skop naar je. Zij wil nog beef, maar niet dat zij lijkt zo pok naar je. Nog bij je praat, ik ga je pas met een klok naar je. Vang ik je skit, ik ga in je kop naar je. Raak ik bijvoorbeeld de tas naar je. Ik ga je skop naar je. Zij wil nog beef, maar niet dat zij lijkt zo bok naar je. Als je nog bij je praat, ik ga je pas met een klok naar je. Vang ik je skit, ik ga in je kop naar je. Ja, kijk hoe lijkt Regan, ze stompie. Ik zal je omklappen, ze pompie. Zij je Naldo. Jelle guy naar je, zij je Naldo. Ik ga die vallen in die trom in je mond vie. Yo, maar ze poes.